Jeff Leijzen. Ik ben accountmanager bij Duval Guillaume. Er waren heel wat zaken die ik als kind wou worden. Toen ze mij vroegen in het tweede studiejaar was president van Amerika. Tandarts, totdat bleek dat je daar 15 jaar voor moest studeren. Ik was studies eigenlijk begonnen om daar communicatiewetenschappen te starten. Een beetje vanuit het mom van, wow, de chef is wel een vlot en zal wel iets vinden in de communicatie. En dan ben ik eigenlijk in Mechelen terechtgekomen, in de destijds Lessius Hogeschool, om communicatiemanagement te gaan volgen. In het eerste jaar bleef dat heel algemeen, maar was mij eigenlijk wel heel snel duidelijk van oké, het zal die reclame worden voor mij. Een accountmanager in de reclame is sowieso ook al een heel breed begrip. De voornaamste job, in mijn mening, van een accountmanager is om allereerst die waarde te scheppen rond dat creatieve idee en ervoor te zorgen dat je niet gewoon moet komen met tadaan, dit is het idee en betaal daar nu x aantal euro voor. Uiteraard is er daarnaast voor een accountmanager het belangrijke aspect om gewoon te zorgen dat het gestroomlijnd en georganiseerd verloopt. Mijn case is eigenlijk sowieso een case die mij heel nauw aan het hart ligt, omdat ook een case is voor een iets wat unieke klant. In die zin, Reborn to be Alive is een non-profit organisatie. Voor ons een antwoord op de steeds toenemende vraag van hun om eigenlijk ook jongeren mee op die kaart te krijgen voor orgaandonatie. Dus waren we eigenlijk echt op zoek naar een topic om het gevoel van te staan op zo'n wachtlijst voor een orgaan, hoe we dat naar de leefwereld van het iets jongere doelpubliek kunnen brengen. Dus was dat eigenlijk heel het concept dat we zeggen van oké, we gaan hun eigenlijk in plaats van belerend met het vingertje te wijzen, hun gaan confronteren met oké, jij vindt het blijkbaar heel normaal om 3 dagen in de kou te wachten voor een iPhone. Wat vinden we ervan dat er mensen zijn die maanden moeten wachten op een nieuwe long of een nieuwe nier? In het geval van onze case was het bij mij als accountmanager uiteraard de bedoeling om te zorgen dat we het in zo goed mogelijke banen konden leiden. Als ik morgen niet in een communicatiebureau zou werken, zou ik in de keuken staan, denk ik. Ik denk dan, ik ben er eigenlijk vrij zeker van.